Goedemiddag, lieve vrienden. Als eerste wens ik jullie natuurlijk een hartelijk welkom bij weer een gloednieuwe vlog van Corina en de Beestenboel. Ja, ze zijn allemaal binnen. Het is hun te koud. Het is grijs. Het regent niet, het is wel droog. Het is koud. Ik ben bezig mijn pc even op te schonen met zeecleaner. Moet ook gedaan worden van tijd tot tijd. En toen zagen jullie me niet. Ja, ik kan er ook niks aan doen. Ja, ik kan er ook niet altijd wat aan doen hoor. Nee, niet altijd. En het licht hoeft nou niet aan, want daar is te licht voor. En we leven vandaag op maandag 5 oktober. Nee, ik ben iedere keer in de war, november. Ik ben in oktober, wat heet dat mee? En we leven om 13:16. Ik heb mijn water opstaan voor de koffie. Ik moet nog even een broodje eten. Ik heb de douche schoongemaakt. Ik heb de kattenbak schoongemaakt. Dus dat is ook gedaan. Als ik mijn broodje heb genuttigd en mijn koffie, gaat de bank en de salontafel deze kant op. Want dan ga ik de grote trap uit de schuur halen. En dan ga ik dat schoonmaken en ook kerstspulletjes eraf voor. Wat gedaan is, is gedaan. Hoef ik niet op het laatste nippertje te doen. Nee. Dus, nou ja, die hoek is dus al klaar, dat weten jullie. En dat is ook mooi geworden. En dus, die is klaar. Nou ja, dan gaan we dat dus doen, hè. Planten naar boven. Dat zijn nummer 2, maar ik moet ze 1 voor 1. En dan neem ik gelijk ook weer wat mee terug naar beneden. Dus ja, komt helemaal goed. Ja toch? Zo is dat geen fout, zegt hij. Nou, ben ik daar even blij mee. Dan kan ik mijn plaatjes... waar ik mijn plaatjes mee doe. Op starten. Dat is Coral Paint Shop Pro Foto keer 2. Daar werk ik nog steeds mee. Oké, er zijn alweer luxere, of tenminste grotere, het grotere cijfer erachter, dus betere versies. Maar ik kan nog steeds met deze doen. En ik weet dat mijn mannetje ook een aantal op zijn laptop heeft staan, maar hoe dat weer op mijn pc gezet kan worden, Joost mag het weten, dat weet ik niet, nee. Maar het komt allemaal wel TZT goed. Het heeft geen haast. Het hangt me niet op mijn rug. Zo, wat maar al. Oh, is het zo. Nou, vertel het dan. Hé, vertel het dan. Nee. En daar zit er nog één, hè. Op de stoel, ja. Onze Eeuwin, hè? Ons prinsesje. Hé? Het is jou, je bent lief, schat. Oh. Dat is echt een prinsesje, hè? Ja, je doet je naam wel eer aan, hè? Ja. Eeuwin van de Lord of the Rings was ook een prinses. En je zusje die er niet meer is, was ook een prinses. Ja. En Gandalf, wat ben je nou? Gandalf, dat is de tovenaar. Ja. Ja, jij bent de tovenaar. En Frodo is de ringendrager. Ja. Dus. Geweldig toch? Is toch leuk? Ja, is gewoon leuk. Nou, lieve vrienden, geniet van jullie dag. Wat jullie ook doen gaan. Ik ga dus lekker aan de slag. Ondanks dat ik hoofdpijn heb, ondanks dat ik rugpijn heb, ik ga het toch lekker doen allemaal. Tot op zekere hoogte, als mijn lichaam zegt van je bekijkt het nou maar, laat me staan. Dan ga ik weer zitten en daarna ga ik weer even verder, dan ga ik weer even zitten. Net zolang dat ik zeg, ik heb voor vandaag genoeg gedaan. Simpel zat. Dus ja, ik ga even een broodje klaarmaken en jullie zien het resultaat straks wel. Oké, doei!
Ja, lieve vrienden, ik heb net, tenminste net een kwartiertje terug, heb ik die box beneden weten te krijgen met de stoellift. Ja, want die heb ik ook, een stoellift. Ik heb het hele boel al opgeschoven zodat ik erbij kan. Ga eens even hoepelen. Hoepelen. Eeuwen die denkt ook, hé, de hele vensterbank is leeg, nog kan ik daarop leggen. Nou, straks geeft ze er mooi weg, want de vitrage gaat weg, de theedoeken gaan natuurlijk weg. Ik ga het lappen en dan ga ik de inhoud van die box leeghalen. En dat komt op het raam en ook in de keuken, want daar zitten stickers in dat karton. Hier, daar zitten raamstickers in. En ja, ik zie een kerstman, mijn engeltjes zie ik staan, dus ja, dat komt allemaal goed. Ja, komt allemaal goed, zeker weten. Dus ja, dat wil ik jullie even weer laten weten. Maar dat ik met plant 1 naar boven liep en plant 2 op de trap had staan, want ik heb maar één plant gelijk. Dus ik had eerst eentje op de trap gezet en toen de tweede gepakt naar boven gelopen. En daar ik naar boven liep, ik was ergens halverwege de trap, ging de telefoon. Ja, wie denk je? Je raadt het al, hè? Ja, jullie raden het zeker. Karin, inderdaad. Dus ik loop naar mijn slaapkamer, ik ga zitten op mijn bed en ik, ja, was ik te laat, logisch. Dan neemt mijn voice op. Dat, ik bel terug. Toen vertelde ze dat ze zo flink was geweest, ze had gefietst. Nou, ik ben helemaal apetrots op haar, ja. Ze heeft al gefietst en de littekens zien er allemaal nog perfect eruit. Er is niks opengebarsten, dus top. En het mocht van de dokter, ja. Ze mocht naar eigen inzicht, mocht zij weer wat meer gaan doen. Maar ze kent haar eigen grenzen, ze mag niet sporten nog. Nee, natuurlijk niet. Ja, en ze mag de honden ook nog niet laten trekken met de buikgordel om. Nee, dat mag niet. Dat vind ik te gevaarlijk. Dus ja, maar in ieder geval, ze heeft gefietst. Want ik ben apetrots op die meid. Ja, zeker weten. Geweldig. En ze heeft wel foto's laten zien. Nou, van andere dames die we niet kennen, tenminste ik niet. Met littekens, nou dan zeg je u tegen. Dan zeg je, van welke slager is daar bij die aan het werk geweest? Zulke rare littekens zijn dat geworden. Vreselijk. Je wordt er gewoon beroerd van als je er naar kijkt. En dan heeft Karin toch hele mooie. Ja hoor, ik ben ook trots op die arts die zij heeft. Geweldige man. Top. Klasse. Duimpje omhoog. Maar ook voor elkaar, duimpje omhoog. Allemaal liken. Ja, en ook bij mij. Vergeet niet te liken bij mij. Corinna en de Beestenboel. Corinna met IE. Dan de hoofdletter D. Beestenboel, hoofdletter B. Ja. En dan heb ik nog een zoon. Hart van Beek. Ja, daar kun je heel wat van leren. Dus ik zeg, like ons allemaal en volg ons allemaal. Zeggen tot later. Nou, de ramen zijn weer schoon. Helemaal. Van boven tot beneden. De tuindeur heb ik ook even van buiten gedaan. Want ja, Frode springt er met zijn modderpoten erop. En dan heb je s'avonds nog gelijk hier weer allemaal modder te stappen van hem. Doe maar, man. Kan dan of je wilt naar buiten. En dat mag. He, nou. En die ligt daar voor pampers. Hallo. Hallo. Dat, ja, ik ga een bakje koffie maken. Want ik stik van de dorst. En dat mag ook wel eens een keer. Pff, echt, ja, ik ben dan weer kapot. Hè. Dan moet ik weer even... Kom aan. Terwijl ik zit, kijk, en mijn schoonspoelen weer. Waarom doet dat een huishoudelijke zorg niet? Als ze een raam hebben gewapt of hebben gedweild of wat dan ook. De emmer om te spoelen. Desnoods als het viezig is, ook met een schuursponsje even die emmer schoonmaken. Maar dat wordt niet gedaan. Nee. Dus heb jij een emmer nodig? Dan mag je eerst uitkijken
of het niet viezig vettig is. Want ik ga hem eerst ontreinigen voordat jij hem gebruikt voor jouw doeleinden. Ik maak hem iedere keer weer schoon als ik hem ervoor heb gebruikt. Ja, voor hetzelfde geld heb je iets op de hand te wassen. Dan moet die emmer toch schoon wezen? Vind ik van wel. Maar oké, niet getreurd. Morgen is zij aan de beurt. Mag zij weer een strijken? Ja, ook dat. Strijken, zuigen. Stofzuigen, wat er staan. Maar in ieder geval, ik ga een bakje koffie doen. Emmer doen. Opruimen, weer onder het aanrecht. En dan ga ik die curvebok die daar staat. Zien jullie hem? Ja, het wordt nog donkerder, hè? En toch is het nog niet zo laat. Het is nog ineens geen 3 uur. Erg. Want het is buiten ook donker, hè? Het is grijs, het is triest. Maar het is niet koud. Nee. Het waait niet. Ja, een beetje. Niet noemenswaardig. Maar ik ben zo buiten geweest. Met mijn mouwen omhoog. Dus wat wil je nou? Zit je in november en ik zweef met apenzuur. Maar oké. Ik ga aan de koffie. Tot straks. Ja, lieve vrienden. Ik heb al daar wat voor het keukenraam neergezet. Van alles en nog wat aan kerstspullen. Ik ben er nog niet hoor. Die heb ik van mijn mannetje gehad. Niet afgelopen kerst, maar die kerst ervoor. Die boom. Ik doe er zelf gewoon verlichting in. Merry Christmas! Ja, en dan heb je een nieuw jaar, geloof ik dat erop staat. Ik kan geen spiegelbeeld lezen. En dat is al een hele oude, die bol. Dat is heel oud. Die doet het ook nog. Deze heb ik ook van mijn mannetje gehad. En die doet het ook. Leuk, hè? Ik ben er zo blij mee. Zo, even weer omdraaien. Zo. Nou, een grote kerstman, die heb ik ooit van iemand gekregen. Een hele grote, tenminste, wat heet. Nou, een van mijn eerste engels, die heb Karin ook ooit gehad en ik heb hem weer teruggekregen. En dan gaan we hier weer naartoe. Nou, daar hangt al een geval. Die tak hing er al, dat weten jullie. Daar komt denk ik nog weer nieuwe verlichting in, want dat doet het niet meer. Ja, dat moet dus, daar staat nog allerlei spulletjes. Die bak, die is leeg, maar leg bovenop. Nou, die is er buiten, dat gaat nou nog niet doen. Nou, dat weten jullie. Die is ook klaar. Enkel dat engeltje, dat komt daar niet te staan. Die is van mijn moeder geweest. Die doet het ook nog steeds. En ja, ik zal het even op dwars laten zien. En daar heb ik ook een tak hangen nu. Maar daar moet nog verlichting in. Ik zal even naar buiten. Zo. Nou, toch netjes, hè? Ja, ik ben er nog niet hoor. Echt niet. Nee. Dat is nog te simpel voor mij in doen. Ja. Jij hebt geen mouwkorf voor meneer. Hé, hey, hallo? Hallo? Ga jij weer eens even terug? Hé, hey, terug. Eerst mouwkorf om. Dan mag je naar buiten. Zo ja. Grote jongen. Grote jongen. Nou, en de salontafel is klaar. Ja, daar staat ook mooie spulletjes op. En ik denk, ja, die kaarsjes moeten nog even op en dan nieuwe erin. Dus. Nou, in de kast, daar heb ik kerstsokjes aan hangen. Bovenop de kast komt nog. Dat wordt nog veranderd boven de televisie. Daar heb ik ook spulletjes nog voor. Dus ja, komt allemaal goed. Want ik heb nog een porseleinen kerststal, die komt op de televisie te staan.
En dan komt die erachter, die bloem is deze. En dan heb ik hier kleine beeldjes. En die zijn allemaal stuk geweest, helaas. Maar ze zijn al heel oud. Die heb ik ooit ook bij mijn allereerste kerst gehad. Met Karin Harret en mijn oudste dochter Annie. Hun vader van mijn ouders gehad. Dus voor mijn eerste kerst. Nou, mag het dan ook eens kapot gaan? Ja. Maar ja, vind zoiets maar weer. En dat vind je dus nergens. En als jullie dat wel weten waar ik dat vinden kan, nou, kom maar aanbevolen. Ja. En deze lichtjes zijn te weinig. Dat is 20. Die zijn te weinig voor in die tak aan de raam daar. Daar. Dus ja, dat is... Even afwachten. Ik kan mijn verlichting nergens nog vinden. Dat baal ik van. Daar zit ook niet bij in. Dus ja, het is balen. Ja, niet leuk dus. Maar oké, ik wankel. Ja, ik sta en ik moet twisselen met de handen. Ik ga zitten, want ik ben bek af. En ik heb nog niks gedaan op Facebook. Ik moet nog een vlog van gisteren in elkaar zetten. Dan komt deze nog weer en ik ben zat voor vandaag. Ik doe echt niks meer. Tenminste, zoals ik me nu voel. Misschien dat ik halverwege van de avond zeg van ja, ik voel me weer oppie. Nou, dan ga ik weer even wat doen. Ja, zo doen we dat. Dus ik zeg, lieve vrienden, geniet van jullie avond. Het is net 6 uur geweest. Ik ga nog eventjes op mijn computer en daarna ga ik voor diertjes zorgen, dan voor mezelf. Dus ik zou zeggen, tot strakjes. Ja, lieve vrienden, ik heb al daar wat voor het keukenraam neergezet. Van alles en nog wat aan kerstspullen. Ik ben er nog niet hoor. Die heb ik van mijn mannetje gehad. Niet afgelopen kerst, maar die kerst ervoor, die boom. Doe er zelf gewoon verlichting in. Merry Christmas! Ja, en dan heb je een nieuw jaar, geloof ik dat erop staat. Ik kan geen spiegelbeeld lezen. En dat is al een hele oude, die boom. Dat is heel oud. Die doet het ook nog. Deze heb ik ook van mijn mannetje gehad. En die doet het ook. Leuk hè? Ik ben er zo blij mee. Zo, even weer omdraaien. Zo. Nou, een grote kerstman, die heb ik ooit van iemand gekregen. Een hele grote. Tenminste, wat heet. Nou, een van mijn eerste engels. Die heb Karin ook ooit gehad en ik heb hem weer teruggekregen. En dan gaan we hier weer naartoe. Nou, daar hangt al een geval. Die tak hing er al, dat weten jullie. Daar komt denk ik nog weer nieuwe verlichting in, want dat doet het niet meer. Daar staat nog allerlei spulletjes. Die bak die is leeg, maar er ligt bovenop. Nou, die is voor buiten, dat gaat nou nog niet doen. Nou, dat weten jullie. Die is ook klaar. Enkel dat engeltje, dat komt daar niet te staan. Die is van mijn moeder geweest. Die doet het ook nog steeds. En ja, ik zal het even op dwars laten zien. En daar heb ik ook een tak hangen nu. Maar daar moet nog verlichting in. Ik zal even naar buiten. Zo. Nou, toch netjes hè? Ja, ik ben er nog niet hoor. Echt niet? Nee. Dat is nog te simpel voor mij in doen. Ja. Jij hebt geen melkkorf voor meneer? Hé, hey, hallo? Hallo? Ga jij weer eens even terug? Hé, hey, terug. Eerst melkkorf om, dan mag je naar buiten. Zo ja, grote jongen.
grote jongen. Nou, en de salontafel is klaar. Ja, daar staat ook mooie spulletjes op. En ik denk, ja, die kaarsjes moeten nog even op en dan nieuwe erin. Dus. Nou, in de kast, daar heb ik kerstsokjes aan hangen. Bovenop de kast komt nog. Dat wordt nog veranderd boven de televisie. Daar heb ik ook spulletjes nog voor. Dus ja, komt allemaal goed. Want ik heb nog een porseleinen kerststal, die komt op de televisie te staan. En dan komt die erachter, die bloem met deze. En dan heb ik hier kleine beeldjes. En die zijn al wel stuk geweest, helaas. Maar ze zijn al heel oud, die heb ik ooit ook bij mijn allereerste kerst gehad. Met Karin Harret en mijn oudste dochter Annie. Hun vader van mijn ouders gehad. Van mijn eerste kerst. Nou, mag het dan ook eens kapot gaan? Ja. Maar ja, vind zoiets maar weer. En dat vind je dus nergens. En als jullie dat wel weten waar ik dat vinden kan, nou, kom maar aanbevolen. Ja. En deze lichtjes zijn te weinig. Dat is 20. Die zijn te weinig voor in die tak aan de raam daar. Daar. Dus ja, dat is even afwachten. Ik kan mijn verlichting nergens nog vinden. Dat baal ik van. Daar zit ook niet bij in. Dus ja, het is balen, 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 balen. Ja, niet leuk dus. Maar oké, ik wankel. Ja, ik sta en ik moet twisselen met de handen. Ik ga zitten, want ik ben bek af. En ik heb nog niks gedaan op Facebook. Ik moet nog een vlog van gisteren in elkaar zetten. Dan komt deze nog weer. En ik ben het zat voor vandaag. Ik doe echt niks meer. Tenminste, zoals ik me nu voel. Misschien dat ik halverwege van de avond zeg van ja, ik voel me weer oppie. Nou, dan ga ik weer even wat doen. Ja, zo doen we dat. Dus ik zeg, lieve vrienden, geniet van jullie avond. Het is net 6 uur geweest. Ik ga nog eventjes op mijn computer en daarna ga ik voor diertjes zorgen, dan voor mezelf. Dus ik zou zeggen, tot strakjes. Ja, lieve vrienden, de diertjes hebben al lang al eten gehad. Ik zat even mijn tijd te verdoen, maar ja, maakt niet uit. Ik zat lekker eventjes op Facebook, maar ik kreeg gelijk de wollen laag van 1. Nou, hallo. Het is mijn groep, niet die van jou. Wegwezen. Dus die negeer ik. En blijft die doorgaan. Dan is het einde Latijn. Dan kan hij eruit. Ja, simpel zat. Ik ben al lekker met mijn eten bezig. Ik had van gisteren over. Dat zijn tuinbonen met sippeltjes. En geruld gehakt. Dus lekker, lekker, lekker. Ja, dat ik zal even gaan roeren. Want anders, dan moet hij wel goed blijven staan. Staan blijven, hè. Pas op. Zo, even die roeren met een houten lepeltje. Zo, en dat ruikt zo lekker. Ja, maar ja, dat zal wel ergens in... Heel ver weg wezen, dan leven wij niet meer, dat zijn dan onze nakomelingen weer. Die zullen het misschien mogen beleven dat je ook nog eens een keer het kan ruiken. Ja, een geurcamera, heerlijk. Nou, en ik zal vanavond dan de vlog van gisteren in elkaar zetten. Daar ik dus vandaag met de kerst bezig ben geweest. Het wordt weer gezellig in mijn huisje. En ik had op een andere manier, want ik ga niet tegen het plafond op om takken op te hangen. Nee. Ik heb dus nou 1 tak dan voor het raam. Daar moet dus nog verlichting in. Maar dat komt nog wel. Ik heb nou net even weer een krat opgehaald. Zo'n kurverbak. Daar zit een plastic zak in. En wat er in die plastic zak zit, dat weet ik niet. Maar die zit dus nog weer vol met attributen.
Dus we zullen het beleven, kijken wat daar al in zit. Maar ik ga eerst straks dus na GTS met een video bezig. Als die gaat renderen, dan kan ik daar weer mee bezig. Dus ja, zo kom je verder en verder en verder weer in je kerstversiering te zitten. Gezellig en leuk. Ik zou zeggen, geniet van jullie avond. En ik kom natuurlijk weer even terug om het te laten zien wat ik gedaan heb. Ik zou zeggen, tot straks. Ja, lieve vrienden. Het is weer laat. Later dan ik wou. Het is 2:43. Dat ik ga naar bedje toe. Dieren zijn allemaal naar boven. Ik wou Frodo eerst naar buiten doen, maar die had daar geen zin in. Ik deed zijn melkkorf om. Maar pst, hij ging al naar boven. Nou ja, oké. Ja, je ziet. En dan sluit ik af. Maar de computer die draait nog. En die moet eigenlijk nog, want het gaat snel momenteel. Is nog 26 minuten. En dan is dat ook klaar, maar ik ga me gewoon lekker uitkleden, pyjama aan, make-up af, even washandje om me heen en dan kijk ik nog wel even, is hij er nog niet klaar, we kijken dan maar, ja? Dus ik denk, zeg wel rustig, slaap lekker met mooie dromen, gezond weer op en graag tot aan de andere kant van de nacht, ik zou zeggen, doei doei!